Net jouw artist. Random. Gigi om jou. Oké, wie is jouw nummer 3? 3. Temple Boys. Nummer 3. Ik kan niet één song van hem analyseren, bro. Dat is crazy work, bro. Skip maar eens. Was allemaal geen nummer 3. Allemaal geen nummer Oké, 3. allemaal geen nummer 3. Wacht, is het nou? Is het nog bij worst songs? The worst Ja, artist, worst, ja. Jouw worst. Maar bro, mijne gaan definitief cement R&B is, maar bro. Nee, maar ik denk hij is, Nummer hij is... Voor nummer 3. Oké, Nee, hij is heel eerste. Oké, nou, ons beginnen met Ons nummer 3. beginnen bij nummer 3, ja. Die. Nummer 3. Jouw nummer Oh, 3. die Biggie Sleerta. Ah. Dat is moeilijk. Medium rare. Dat is moeilijk. Hij is zo bij mij bro, wat met nummer 1 is, maar... Nou, ons gooi hem. Gentle, brother. Ik voel ook om te 3. zeggen. Er zitten 2 mensen die van Gentle Brother. Gentle, brother. Ik zie ook Gentle Brother. Nee, jongens. 3. Yes. Nummer 3 ja. Nummer 3. Gentle Brother met jullie nummer Nummer 3.